Amsterdam zonder Gay Pride is als Rio de Janeiro zonder carnaval. Kun je je voorstellen dat er in Brazilië mensen zijn die zeggen nee, carnaval moet Rio uit? Wij vinden het een prima evenement en het moet vooral zo blijven. Dat is heel goed voor de emancipatie van LHBT. Maar wij willen dat het voor iedereen leuk is. Ja, verbieden willen ze het dus helemaal niet. Maar volgens meerdere buurtorganisaties, verenigd onder Wij Amsterdam, moet er wel eisen gesteld worden aan de vergunning voor de Gay Pride. Vorig jaar werd er door veel bewoners overlast ervaren. En dit jaar is het evenement nog groter, omdat Amsterdam deze zomer ook host is van de Euro Pride, de Europese editie. Juist omdat het zo groot is, denken wij dat er strengere regels moeten komen om de overlast voor de bewoners zo gering mogelijk te houden. Bij langdurige evenementen mogen buitenbars en muziekpodia tot 10 uur duren. En nu wordt vrijwel altijd tot 12 uur plus 1 uur voor de uitlopen aangevraagd. En zo staan er meer punten op het lijstje, zoals betere handhaving op het water, meer plasmogelijkheden en ze willen aansturen op meer spreiding. Het beleid van de gemeente is juist om de evenementen te spreiden, net als met Koningsdag. En nu wordt juist weer een heel groot langdurig evenement precies midden in het centrum georganiseerd. En dan nog met iets op het Javaplein en het Vondelpark. Dat is wel spreiding, toch? Dat is een zeer geringe spreiding van één keer een evenement Vondelpark. En het Javaplein, dat is een eendagfeest voor de bewoners daar. We kunnen niet alle zorgen wegnemen bij deze mensen. Deze mensen, die zorgen zijn pas weg als de Gay Pride de stad uit is. We organiseren het allergrootste evenement in de binnenstad. Ja, als er 500.000 mensen de stad in komen, dat merk je. Over 2 weken beslist de gemeente over de vergunning. 33 buurtorganisaties hebben nu een zienswijze ingediend. Dan kunnen ze de vergunning bestuderen en eventueel in bezwaar gaan.